Joris. Zo. Ja. Ik ga van deze prachtige WC naar een heel andere kant. Naar een andere tijdperk zelfs. En ook een ander tijdperk, ja. Ik wil het hebben over het levenslied. Melodramatische liederen over de grote thema's des levens. Jij houdt er vast van. Nou, dat is nog zacht gezegd. Ik ben er dol op. En om even in de stemming te komen, om te beginnen, een paar klassiekers uit dat prachtige genre. Malen babbe kom hier. Lekker stuk malen meid, lekker hier van plezier. Dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt nu op me neer. Maar als het mij straks beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Laat me, laat me, laat me mijn eigen gaan. Ik heb het altijd zo gedaan. Volgens mij vind jij dat stiekem eigenlijk ook verschrikkelijk fijn. Ramses Shaffi kan goed zingen. Ja. Nee, ik vind het erg mooi. Ik weet niet of ik dat nou helemaal hetzelfde vind als het repertoire van André Hazes. Maar dat is een kwestie van smaak. Dat is een kwestie van smaak. Nou ja, hoe het ook zij. Het mooie is dat al die artiesten en ook nog Duitse slagerzangers, maar ook nog andere Nederlandstalige zangers, zijn allemaal schatplichtig aan een 17e eeuwse songwriter. En zijn naam is Gerbrand Adriaanszoon Bredero. En vandaag wil ik het over hem, over deze man hebben. Want hij heeft levensliederen geschreven, 400 jaar oud. En nog steeds komen die zo hard aan. En ik dacht, dat moeten we vandaag laten horen. Vertel eerst iets over die man. Ja. Wie is dat? 1585, geboren in Amsterdam. Het was een Amsterdammer in hart en nieren. Bredero was schrijver van gedichten, van toneelstukken en ook van liedteksten. En vooral in dat laatste blonk hij echt uit. Vooral omdat zijn teksten zo direct zijn. Ze zijn eigenlijk heel toegankelijk en heel schilderachtig en ook nog steeds heel invoelbaar. En daarom, ja, ik kan haast niet wachten om het straks te laten horen. Nou ja, je hebt hier een heel groot boek bij. Ja, ik heb hier zo mooi. Dit is het boertig, amoureus en aandachtig groot liedboek. Mm-hmm. In een zeer kleine uitgave. Het origineel is vrij groot. Hierin staan honderden liederen van de hand van Bredero. Allereerst boertige liederen. Dat waren een soort cabaretliedjes, mm-hmm. humoristisch. Maar ook amoureuze liederen. Een soort smartlappen over de liefde. En geestelijke liederen, dat waren dan de aandachtige liederen. Maar die zijn eigenlijk niet zo heel erg boeiend. Het zijn vooral die boertige liederen en die amoureuze liederen die nog steeds zo klinkklaar. Geef eens een voorbeeld. Ja. Nou, ik heb een stukje opgezocht over een thema wat mij erg aanspreekt. De gekwelde minnaar. Ja. André Hazes zingt over niks anders. Ja. Bredero was ook dol op de gekwelde minnaar. Eentje die 's nachts wakker ligt omdat hij de slaap niet kan vatten, omdat hij zo moet denken aan zijn geliefde. Ik en kan voorwaar de hele nacht niet rusten, maar dacht om haar en veel verscheiden lusten. Tempteerde mij, het deerde mij, het ontbeerde, begeerde. Dies keerde ik mij van de ene op de andere zij. 400 jaar oud, hè? Nou ja, je hebt je er goed op vastgebeten op deze tekst. Hè? Ja, ik dacht, komt ene, er heel goed uit. Dat ene couplet, dat gaat goed komen. Zullen we aan Mike vragen of hij misschien een boertig lied kent? Ik denk het wel. Ja, nou, ik heb me daar een beetje in verdiept, want ik wist namelijk helemaal niets van Bredero. Ik heb kennelijk die les niet opgelet bij Nederlands. Dit is een lied wat me erg aanspreekt. Het is over een boerenfeest in Vinkeveen, waar het zogeheten ganstrekken plaats heeft. Dat vind ik al erg tot de verbeelding spreken. En daar zegt hij: aalwerige arend, die trok het eerste mes tegen Pieter Krankhoofd en korzelige Kes. Maar Brankt van Kalenes, die nam een greep, een mestvork, en hij kreeg een keep. Een jaap in zijn waar dan ook. Mit nog een boer 5-6. En dan zegt Bredero, als het ware vermanend: gij heren, gij burgers, vroom en welgemoed. Mijd de boeren feesten, zij zijn zelden zo zoet of het kost iemand zijn bloed. En drinkt met mijn een roemerwijn, dat is jou wel zo goed. Hmm. Nou, dat spreekt mij in alle opzichten aan. Ja. Hoe klinkt het? Ja, je kunt er veel van leren. We kunnen het laten horen omdat het allemaal op bekende wijsjes geschreven is. Mm-hmm. Meedijners, net zoals Malle Babbe net. Liedjes die iedereen kende. En we gaan luisteren naar een lied, dat wil ik even heel kort inleiden. Kon ik eens recht bedwingen? En dat gaat over, wederom zit er een goede les in, over een man die van liefje naar liefje hopt omdat hij steeds op zoek is naar iets nieuws.
Hij kan zijn wispelturige, jagende blik niet in toom houden en hopt van de een naar de ander. Dat was 400 jaar geleden, dus al een actueel thema en gebeurt nog steeds wel eens. En we gaan het horen in een arrangement van Camerata Traiectina. Zij hebben zich echt toegelegd op deze liederen en gaan ons heel smakelijk opdienen. Kon ik eens recht bedwingen. Kon ik eens recht bedwingen mijn vliegend wild gezicht, waar ik misbruik deze dingen, daarom is het hart zo licht. Het lust altijd na wat vars, verandering is goed. Het nieuw maakt mij het oude wars, het veranderen is zo zoet. Voor één die het doet, dat werd ik vroed door wankelbaar gemoed. Zuivere macht, een bruinocht koningin heeft deze weer haast verjaagd. Haar haar was lang en blond, haar ogen zwart als git, haar lachend rode mond had tandjes sneeuwwit. Zo blank als dit was elk een lid dat aan haar lichaam zit. Al moet ik ze verliezen, ik zet daarom geen smart. Ik maak door mij verkiezen gasthuis van mijn hart, verandering van spijs maakt lust en appetijt. Het veranderen ik zeer prijs, ik verander met de tijd. Daar zijn zoveel schoon rijk en heel, ik krijg ook licht mijn deel. Nou, dat smaakt naar meer, toch? Zeker. Nou, als je nog meer van deze liederen van Bredero wil horen, deze weken toert Camerata Traiectina dankzij organisatie Oude Muziek en met deze theatrale liederen van die grote Bredero. Dankjewel, Floris.